35 jaar opbouwd. Voort. Maar we gaan één ding ervan leerd. We gaan er de waarschuwing lekker gaan. Wij leidt ons hart. En ons hart leidt bij de heren en net op materiaal. Want we kunnen verder. En daar stiert wel heel wat. En dat kun je zien, dat je dan ook verder kennen. Precies een Nierlien rijdt je Leeuwen en Akkelien van der Wal haar een bedrijf en wenhoers kwijt door een verschrikkelijke brand. Haar leven stiert op de kop en ze binnen alles kwijt. Hoe oors is het nou? Met hulp van een heel soort mensen is alles weer opgebouwd en wie zaterdag de werriepening van de houthandel. Een bewogen hier, maar ze had er ook een soort kracht uit hellen. Moe, maar voldaan. Dat is wel zo, want we gaan wel heel hectisch hier aan. Hè? Ja. Dat kist je stellen, ja, druk. En proder regelen gaan maar mijn wander en heel druk west. Maar we krijgen het eigenlijk inzet, moe maar voldaan. Ja. Het is goed. In ons geloof ben we veel sterker worden. We zijn een fantastische groep mensen om ons heen. Die dus al hier hopen had. En dat jouwt echt een hele grote kracht en sterkte. Ja, dan is het de oren kijk op de mensen. Hè? Ja. De verkeling van de maatschappij die het heel vaak zijn wordt. Maar als je dan soms mij meisje, als je dan ziet dat die verkeling, die had wie niks van vandaan. Nee. Dat je zei van wat een geweldig iets dat er zoveel om je heen staan. Ja. Dus daar is, dat is een stukje beleving. En verder is het er ook. We gaan nog nooit twijfelen. Zoals we vorige keer misschien ook wel zijn, we gaan hier die weer nog maar krijgt 2 maanden bij ons ontwerk en die weer krijgt 2 weken bij ons ontwerk. En die kwamen wel even van hoe komt het nou met ons baan? En we zetten het erop. We gaan mijn van de verder. Ja, en we bouwen mijn van weer opbouwen, schouders eronder en trots zetten. We hebben een verplichting naar iedereen daar. En ik bedoel, de jongens ben hier aan het werk en die kan ik net samen kant zetten. Ja. Juist er jongen gaan wij even zitten en dan gaat het heel hier even naar hoe het al gang is en hoe en wat. Ja, dan gaat het erin bij de wangdel. Maar nou, voor mannen ook, als mensen zeggen van gefeliciteerd, dan ben je wat gaan we wat del zetten. Dan gaat het erin en van blijdschap bij de wangdel. Ja. Dus ja, het is... Ja, dat is mij bij het leven. Dat jij bij het leven, ja. De correcte oorzaak van de brand is onder de dij van Joert nog heel tijd net achter helle. Technisch bezien kunnen ze er net meer achter komen, werd het precies misgieën. De zonnepanelen op het dak skeerten los en liet ze deeltjes bedaren kilometers verderop in de grijden van boeren uit de omjouwing. Een vervelende situatie, maar ook daar kwam een oplossing voor. De enige jammer is dat de gemeente onjoeg van, boeren, je kan wel buis komen, jou het maar aan. En dan redden wij dat verder mee. Maar de verzekering zei nee, zo werkt het. Je moet gewoon zelf onsprakelijk gesteld worden en wij redden er zelf mee. Dus de verzekering had het ook al uitgekeerd. Een dij na de brand kwam er een grote doneeractie voor de familie van der Wal. Er is haast een ton ophellen, dat geld had een goede bestemming kregen. Ja, de voorraad moest komen en we hadden een tent hier del zetten. Dus we konden voor het een hele buffer. Ja. Dus daar kon we verder mee los. Ja. Om het weer terug te zetten. Dus dat ben dingen dan 6 terug. En dan is dit wel heel, dat is een leefdevolle actie in het best. Maar ik bedoel, en dat is echt iets, dat ging je nooit verwachten soms. Nee. Nooit. En dan is dat een hele boost om wel echt nog weer verder te gaan. Dus ja, dat is alleen maar positief.